Leef vastelavondsvrienden. Vastelavond is een uiting van de levende volkscultuur in deze provincie. En daarmee levert het een belangrijke bijdrage aan het sociaal, cultureel en maatschappelijk leven in deze provincie. Vastelavond is Limburgs immaterieel erfgoed. Liedjes, verhalen, dialecten, rituelen, gebruiken en tradities. Vastelavondtraditie bestaat in Limburg al eeuwen en zal net als Kerstmis en Pasen ook dit jaar gewoon doorgaan. Meer ingetogen en vooral toes. Ondanks alle beperkingen wens ik u een schoene, klankzordige, creatieve, maar vooral een gezellige vastelavond. En we roepen u ook allemaal op om een hoes te verseren en te verdichten. Verwensen u Een goeie vastelavond. Samen. 4 Vastelavond. On het hoes.